fractie aan het woord. Dank u wel, voorzitter. Mevrouw Uitermark die zal zo mede namens mij een belangrijke motie indienen over het expertisecentrum voor georganiseerd en gewelddadig misbruik van kinderen. En voorzitter, dit alles en het hele rapport van de commissie Hendricks die kwam aan het rollen door onderzoeksjournalistiek. Huub Jaspers en Sanne Terlingen van Argos. En zij verdienen een heel groot compliment. Maar inmiddels is hun onderzoek en het hele dossier verwijderd, geschrapt, weggegooid door de VPRO. En de Vereniging van Onderzoeksjournalisten die neemt het nu voor hen op, terecht. In een open brief schrijven zij dat het verwijderen van publicaties ingaat tegen codes die kwaliteitsmedia hanteren. Je onttrekt berichtgeving niet aan het publieke en maatschappelijke debat. Als een boek wordt misbruikt voor complottheorieën, dan bestrijd je dat misbruik in die complottheorieën, maar je gooit het boek niet op de brandstapel, zo schrijven zij. Ik wil onderzoeksjournalisten Huub en Sanne vanaf hier een hart onder de riem steken en ik wil de minister vragen hier kort op te reageren. Dan over de misstanden binnen de gemeenschap van Jehovah's getuigen. Vanaf vandaag is de documentaire Jehovah van God los te zien. Het is heftig, het is indrukwekkend en het maakt duidelijk hoe slecht er met mensen wordt omgegaan binnen de gemeenschap van Jehovah's getuigen. En dat moet stoppen. Vrijheid van godsdienst betekent niet dat je je aan de wet kunt onttrekken. We moeten er zijn voor de slachtoffers, daarom de volgende motie. De Kamer gehoort de beraadslaging, overwegende dat binnen de gemeenschap van Jehovah's getuigen misstanden plaatsvinden, zoals het intern afdoen van seksueel misbruik en het ontmoedigen hier aangifte van te doen, en het sociaal doodverklaren van mensen die uit de gemeenschap van Jehovah's getuigen stappen met ernstige psychische gevolgen. Constaterende dat diverse onderzoeken in het verleden niet tot structurele veranderingen hebben geleid. Spreekt uit dat de wet geldt voor iedereen en dat een beroep op vrijheid van godsdienst of levensovertuiging niet met zich meebrengt dat er vrijheid is om seksueel misbruik onder het tapijt te vegen en intern af te doen. En dat de vrijheid van godsdienst juist ook met zich meebrengt de vrijheid om niet langer te geloven of deel uit te maken van een geloofsgemeenschap. Verzoekt de regering te bezien wat er concreet gedaan kan worden voor slachtoffers van deze misstanden van misbruik en sociaal doodverklaren en met voorstellen naar de Kamer te komen. Verzoekt de regering voorts naar effectieve manieren te zoeken om deze praktijken binnen besloten gemeenschappen te stoppen om nieuwe slachtoffers te voorkomen. Dank u wel. Dank u wel, meneer Van Nispen. En voor u het katheder verlaat, heeft mevrouw Michon een vraag voor u. Voorzitter, ja, hij doet het.